Welkom bij een nieuwe video van Geluk op het Water. In deze video ga ik wadlopen. Ik wilde dit al super lang doen. Het stond op mijn bucketlist al 8 jaar. Ik heb het toen ook gedaan, maar dat waren van die kleine babytochtjes. Je kunt dit namelijk ook gewoon langs de kust doen, met familie of zo. Maar dit is een bikkeltocht. En we gaan van het vasteland Holwert in Friesland helemaal naar Ameland buffelen. Een tocht van ongeveer 5,5 uur. Ik heb een superleuk vriendinnetje meegenomen. En ik ga jullie deze reis laten zien. Blijf opletten waar je loopt. Stiefel zo nog een stukje verder. Maar dat is eigenlijk wat te doen. Dus je hebt eerst een stukje slik. 400 meter geloof ik, als ik het goed onthouden heb. En daarna heb je mosselbanken en slik. En daarna heb je zandbanken. Ja, natuurlijk geheel afhankelijk van het tij. Wat voor, hoeveel water erin staat. En soms is het droog. Vandaag was het niet droog. Dus dan loop je constant door water heen. En het is gewoon heerlijk. Lekker sportief tochtje uit, als je ervan houdt. Kun je het ook boeken. Ik laat de gegevens wel in de video zien. En je kunt het dus vooral in de zomer een stukje relaxter doen dan dat ik vandaag gedaan heb. Maar als je houdt van bikkelen, kan je het dus ook in het voorjaar of in het najaar al doen. Als we toch nog die weetjes bezig zijn, dit is een zeepok, die moet schoot voortplanten. Zo'n zeepok die zit een beetje vast, die heeft een probleem. De zeepok heeft er wat anders op bedacht. Die heeft gewoon een hele lange voortplantingsorgaan. Zodat hij zo naar buiten kan steken en hopelijk ergens een andere zeepok kan vinden. Zeepokken kunnen zich naar gelang de situatie aanpassen of ze mannelijk of vrouwelijk zijn. Mij is dat eens een keer verteld door een natuurgids. Als je dat moet voorstellen, moet je het een beetje voorstellen als jij achter in de bus zit, dat de buschauffeur jou kan bezwangeren. Zullen we straks met de bus gehad? Zo jongens, ik denk dat we nu ongeveer halverwege zijn. En het is best wel zwaar. Het is ook af en toe een beetje koud, maar als je maar flink door blijft lopen, dan is het wel te doen. En ik vind het gewoon gaaf. Alles wat maar buiten is. En als je lekker met je lijf bezig bent, lekker in beweging. Ja, ik hou ervan. Ik ben gewoon geen binnenzitter. Dus je kunt het ook doen. Verschillende plekken in Nederland. Dit is de zwaarste tocht dus. Van Holwert naar Ameland. Je kan ook overlopen naar Schiermonnikoog. Vanuit Groningen. Maar je kan ook gewoon een tochtje langs de kust doen. Kijk. We hebben het vasteland van Ameland bereikt. Yippie. En we zijn aan de andere kant van het eiland. Was een kwartiertje stiefelen. Behoorlijk doorstiefelen. Ze hebben het tempo er goed in vandaag. Ik heb moeite om ze buiten te houden. Maar we zijn er. Afspoelen in zee. En schone en droge kleren aan. En dan op naar de ferry. En die brengt ons weer terug naar huis. Essie! Ja! Go! Nou, de wadlooptrip zit er weer op. We zijn teruggebracht naar Nes op het eiland. En vanuit hier gaan we straks een ferry terugpakken naar het vasteland. Wij zitten lekker aan de glühwein, de bitterballen. We gaan lekker warm eten.
En ik vond het weer een tof avontuur. Nou, wil je mijn avonturen volgen en tips en inspiratie voor geluk op het water ontvangen? Abonneer dan even op mijn YouTube-kanaal. Tot de volgende video. Proost!